Jan en Annie, jullie hebben weer een mooie award erbij. Ja, dat kan je wel zeggen. We hebben er eigenlijk een tegel bij, hè. In de Walk of Fame in Roemenië. Ik ben even het plekje kwijt. Mangalia. Ja, Mangalia. Niet Geilia, Mangalia. Ja, Annie, je maakt het nu echt wel erg voor de kijkers. Maar het is Mangalia. Het ligt echt helemaal aan de Zwarte Zee. Daar was een podium. We moesten daar optreden. Het schijnt dat wij heel beroemd zijn daar. En ja, iedereen zong met ons mee, met alle hits. Zelfs ook de laatste Take Me to Ibiza werd uit volle borst meegezongen door de Roemenen. We hebben een persconferentie gehad en de burgemeester ging ons vooruit aan de boulevard. En we kregen daar dus die tegel in de Walk of Fame. Super. Er staat Jan Keizer en Annie Schilder en staat eronder BZN tussen haakjes. Ja. Dus dat iedereen in Roemenië weet wie jullie zijn. Ja, nou dat is wel gebleken, want wij zijn daar best wel een beetje van geschrokken. Ze vroegen wel om Blue Eyes en op het nummer Dance Dance. Dat staat dan op mijn laatste cd met BZN. En nou, dat Blue Eyes hebben we dan op band, dus die konden we gewoon zingen. En Dance Dance moesten we eigenlijk playbacken met de plaat doen, want daar hadden we helemaal niks van. En nou dat was eigenlijk voor ons wel een beetje schrikken. Want iedereen ging uit het dak. Dat was prachtig om te zien. Ik wist dat wij in het buurland Bulgarije ook bekend waren. Zijn er 50.000 platen verkocht daar. En die werden gewoon in Nederland met een vrachtwagen daar naartoe gereden. Toen was het nog communistisch, waar ik van spreek. En we hebben toen ook in Sofia een special opgenomen voor de Bulgaarse TV. Dus ik wist dat wij wel in Bulgarije bekend waren. Maar we zijn daar nooit gevraagd om in de Walk of Fame iets te doen. En ja, daardoor was Roemenië wel heel bijzonder, moet ik zeggen. Maar ze wilden heel graag dat we volgend jaar zo snel mogelijk een keer daar naartoe komen. En dan echt een groot concert gaan geven. Maar dat zal dan met band worden.